weten dat heel Holland Limburgs leuk. Jeppe, Trollebol, heeft van Sproeten, Joeks en Lol. Geef mich meer die handje en reis met mich door het landje. Want in ons Limburgse landje valt van alles te beleven. En doe wets mijn Jeppelintjes leven en niet doen even. Jeppe, tippetop, de bus eine, Sproetenkop. Ik mooi van kleur en de natuur. Yo, Jeppe, beginnen maar met een nieuw avontuur. In dit avontuur wil ik je eerst gewoon vertellen over Jeppe Takeje. Een grote land diep onder de grond. Onze opa's en oma's gingen er lang geleden wonen omdat het er altijd zonnig en warm is. Want het middelpunt van de aarde is net wie een gloeiende zon die nooit ondergaat. De bomen en de bloemen groeien tegen het plafond. Met de bloemen, de tak en de bladeren naar onder. Jeppe Takeje is net wie de gewone mensenwereld, maar dan ondersteboven en bovenste binnen. Ik ben 10 jaar geleden uit een ondergrondse zeeuitgang in de Nunemse Lidsberg naar boven komen kropen. Maar nu ben ik in een andere ondergrondse gang, omdat ik hier vreemde geluiden heb gehoord. Hallo, is daar iemand? Hallo, ik ben Jeppe, wie bist dich? Ik ben er Joep, en koelpiet. Bist du een kompel? En een koelpiet of een kompel? Een koelpiet of kompel is enge dat hij in de koel werkt. Dus hij in de Dominiaalkoel in Kerkrade, de oudste koel van Limburg en Europa. De geschichte gaat terug bis in het 12e jaarhonderd. Ik hol ze samen met de kompelen de kolen naar boven. Over de laatste tijd zie ik geen kompelen meer hij onge. Over ik huur ze wel nog. Joep, die minen die zijn er ook niet meer. En ik wil dich niet teleurstellen, Joep, maar de Limburgse steenkolenminen die zijn al jaren en jaren gesloten, man. Maar nee, want in deze jank huur ik toch duidelijk koelgeruisje. Maar Joep, du hebt gelijk. Ik geloof mijn eigen oren niet. Kom op, dan gaan we samen op onderzoek. Hier wil ik wel het fine van weten. Aha Joep, ik zie het al. Deze gang eindigt in een museum. In een museum? Wie kent dat? Hey, kijk daar, 2 kinderen. Wem zit jij? Ich bin der Job. Und ich bin Jana. Und das hier ist wirklich ein Museum über die Geschichte von het industrielle Limburg von der afgelopen 150 Jahren. Du fängst hier alles über het leven van de koelie van vroeger. Komplett met stoommaschinen en motoren die de ganze fabriek aan moeten drijven. Zus het nou Joep, de ondergrondse mijngang waar wij uit zijn komen kropen, komt regelrecht nog hier. Nu begreep ik het pas goed. Du hoort dus die mijngeluiden, maar die komen hier uit het museum. Genau, dit ziet had net stilgestaan. Kom maar eens met ons met. Du zalst nog staunen. De moderne Wissenschaft en Technik hadden het dagelijks leven compleet veranderd. Ook voor de kinderen. Trouwens, kinderen kunnen hij in het museum richtig aan de gang met techniek en kijken naar de science show en uitstellingen. Bussen in de ontdektuin kannst du experimenteren met kracht, transport, wasser en geluid. Ja, van experimenteren heb ik verstand. Joep, kunt ze het nog volgen? Ja, ik weet het niet. Misschien ben ik een beetje te lang oneerdig blijven. Maar ik ben maar een gewone koelpiet. Zo, verzond hij in een technoloog. Hij kunt van alles te wissen over ijzer en elektrotechniek. En du kannst met de computer zelf een product van ijzer ontwerpen. En voor een laboratorium met de scienceboxen, waar du zelf in en kunt zitten. Also, de hek moest de mouwen en aan het werk. Ik stel voor dat iedereen een deurmatalarm gaat bouwen. Oh, een deurmatalarm. Maar wie werkt zo gaat dan? Onder de deurmat kunnen het rookschiltertje. En wenn dan zum Beispiel enge Ebrech over de deurmat loopt, dan gaat er alarm af. Ja, en een inbreker over de deurmat. Maar dat gaat op elektriciteit, is dat niet gevaarlijk? Nee, want dat werkt alleen op een batterij. Oh, op een batterie. Kijk eens aan, ik heb het al klaar. Hey Joep, loop tegen eens even over die deurmat. Nou ja, het werkt niet, wat is dat nu? De batterie zou wel leeg zijn. Ik sloeg het gewoon aan op het stopcontact.
Wat is toen nun? Ich han toch gesagt, anschließen auf ein Batterijtje. Nicht aber Stopkontakt, das ist eben wel gefährlich. Wenn du geen verstand hast van Elektrik, blijf dan ervan af. Oh ja, Frechlap, wat deunt zich wel niet? Ik heb genoeg gezien. Hier, kom met, Joep. Nee, Jippe, ik vind het heel wel spannend. Wenn ich niet meer ongeëneerd kan werken, dan ik hij wel in het museum helpen en de kinderen vertellen over het werk van de Kumpelen. Oké, Joep. Dan het werk van de Kumpelen, daar we nooit vergeten. Ja, die koempelen mogen we zeker niet vergeten, maar weet je wat ze nog meer niet mogen vergeten? Dat is mijn werk. Ik ben een uitvinder, wat dunt ik daar dan van? En ik heb een elektronische driewieler uitgevonden. En die werkt op batterijen.